Opstiegen, gas aan en zo gauw als mogelijk terug het parcours. In de sporthal van de Harkema strijden leerlingen van alle basisscholen om de titel rapste droompiloot van Friesland. Hoe hast du die erop tarret? Hoe hast die erop voorbereid? Nou, gewoon heel veel oefenen en onder krukjes op squallen vliegen. Het gaat best wel goed, vind ik zelf dan. Maar ja, op skallen gaat het wat minder, maar nu gaat het wel echt wat beter dan skallen. Leerlingen zijn vaak nog best wel flexibel in het denken. En als wij als volwassenen meerdere knoppen in moeten drukken en joysticks moeten bedienen, dan raakt het nogal eens door de war. Maar leerlingen zijn er heel flexibel in, die kunnen dat goed. De leerlingen maken het parcours zelfs en werden aardig creatief. Ja, ik vind het wel mooi. En we maken met karton en verf. Ja, en uitknipt. Dus we mochten alle een idee bedenken. Jonkies van de klas hier een dartbord. En toen dachten we, ja, er moet echt nog iets echt origineels Harkema's bij. Dus hebben we eigenlijk nog iets Sinnon. Dus Sinnon is alleen nog geen Harkema. Dus dachten we, wat nou als we dat er echt nog opdoren, dan echt iets typisch Harkema's. Hoe wist dat nou, de snelste piloot? Ik gewoon goed vliegen. Je zou dat wel? Weet ik niet. Ja, proberen. Ik denk het wel. En ja, Mark Jiek nog gelijk. Hij won en de eretitel en de beker binnen voor hem.